grote afval te ergens deponeren in de afvalbakken op het station. Deze jas is normaal altijd rood. Als je kuilenfikkers, maar het is natuurlijk achter de Jaap en de Kik. Mensen zullen bedenken. Amersfoort had gestaan, dan was er niet de kwestie van dat op de klok was of raam ingeslagen, maar dat zijn cursussen zo. Hè. Dankjewel voor het kakje. Ja, dat is zeker wat. Op het hele traject vanwege de tunnel. Die mag geen rood krijgen. dat zou het kunnen. Wat een wissels. Goedemorgen meneer, mag ik u er even op wijzen dat er in de trein niet erop is snappen? Ik zie u dus het genot in de hand hebben, maar in de trein is dat absoluut uitgevoerd. Dat is een beetje goed, meer rekening wel. Dank u wel, fijne reis verder. Hetzelfde. Kijk, een heel klein treintje. Een heel klein treintje. Ja. Lijkt me nog wel leuk om in het sport. Goedemorgen, laat de kaartjes lekker wat er zijn, dat doen we straks pas. Even kort vertellen, we zijn nu onderweg gegaan en deze tram gaat niet verder als Lochnum. Ja, ga bij je opzitten. We moeten wachten op de trein. Wat had je nou gevonden? Wat had je nou gevonden in het spot? Centimeter.
Gaat ze niet even laten staan. Wim? Een verse vis te koop. We willen een vers visje hebben. Echte IJsselmeermakreel. Dit is een IJsselmeermakreel. Afgepakt van de kast. Een echte vis hoor. Zie haar, hij kwispelt nog, zie je dat? Hij kwispelt vis. Maar ik denk dat die mevrouw vroeger niet altijd iedereen de rok liet zien. Ja, je mag goed onderbroek zien. Kom maar, ik doe wel dik. Dankjewel. Zou ook buien zijn. Ja, dat zijn echte buien. Oh, sorry. Ja, ik heb alles. De luchtpomp nog in, maar ik ga straks ook nog aan. Dan gooi ik hem op, dan zet hij zo.
ziens. staat maar er overheen. Oh, kom je ook even helpen.
Ja, dat zou ik ook zeggen. Hè? Nee hoor, je gaat zeker bij die stap zijn. Dat zou ik ook. Ja. Ik heb me niet voorgesteld. Nou, dat weet ik maar. Weet je wat het is? Wat is het dan? Nee, dat is echt die veldwachter, maar je hebt echt geen verstand van. Wat is dat dan? Dit zijn hersentumoren die te verwijderen. Ja, dat is met rust, man. Nou, het voordeel is tegenwoordig als ze kaartjes in de webshop gekocht hebben. Licht wisselneus en hoofdkwartier insluitend, ja. Dit had ik heel skin. Nee, gewoon gelijk overwegbomen ook doen. Ja, eroverheen is. Ja. Ja, ik ga in ieder geval wat eerder. Ja. Hij leeft nog, mevrouw. Hij leeft nog, ja. Natuurlijk leeft dat het stress is. Zegt hij dan? Nee, ja, hoe kan ik hier een plezier mee doen? Ja. Een hapje. Hij deed het toch. Hij heeft toch wat mij.
Oh jongens, wat een volk!